Maar ze malen dat het vliegen hier wel net één bouwboer weer. Het bouwloon in Noordwest-Friesland stier blank. En ook precies een jaar later is het kwarkdroeg. Een soort gewaaksen worden daarom bereind, liekens deze siepels in Nijesiel. Nevens landbouworganisatie LTO Noord hadden riappelboeren het meeste last van het droege waar. Riappels mogen vanwege het gevaar op bruinroodbesmetting net bereind worden. En ze kunnen echt nog net rooid worden. De groen is te hut. Er zitten hudde klutjes in die groen. En met het rooien en het inscheuren zullen die rappels beschadigen kennen. En daar krijg je later in de bewaring last van. Probleem mooi. Wat schande. Ja, daar doen we het niet voor. We moeten gewoon goede kwaliteit aanleveren. En als je nou bijvoorbeeld in januari binnen en er zit beschadiging in, dan krijg je verkeurde plakjes. Nou, en dan heb je dan een probleem. Dan heeft de aannemer een probleem en dan krijgt automatisch de boer ook een probleem. Het betekent dat het grootste pad van de poortriappels van Tjepkema nog in de groen zit, wils dat oors al rooid wie. De bouwboer denkt dat het maar de financiële skeer wel afvallen zal. In de regel is een droog jaar nooit een verkeerd jaar voor ons. Vooral als het in Europa droog is, dan leidt het gewoon tot wat hogere prijzen. En dat hoeft niet verkeerd te wezen voor ons. Als we wat minder hebben en wat een hogere prijs, dan dat hoeft niet verkeerd te wezen financieel voor ons niet. Nee. Het droegeloon staat in schril contrast met het zwembad in Gietjerk. Dat in ook correct langer riepen. Het hier was alleen een maas naar Iepen West, maar de gemeente had besloten dat het echt middags naar Iepen bloot. Bij dit zwembad moet altijd een paar ton bij per jaar. Ja, dat is ook wel logisch, want het is een dure voorziening voor 3 maanden. Maar dan ken je hem zo waar, ik wil broeken dus. Wij kunnen altijd mooi weer gebruiken en met name het zonnetje is heel belangrijk. Als het nou tegen je wedstrijd voelt, dat wel jammer. Dan kan je net even lekker even zwemmen. Dus als het heel heet is, dan kan je net even naar kolje. Wat is de oorzingen? Ja, wat bruin worden thuis en dat is net zo heel erg leuk. En wat is er nou zo leuk aan zwemmen? Nou ja, het is lekker koud. Het mooi duidelijk wijzen, deze baan hoop je dat het nog lang zo waar blijft. Maar voor de bouwboeren is het verlet van Rijn grut.